nog veel honing. Nee, wel minder. Het Ja. zijn kleinere volken met minder honing. En daarom zijn die exotische varianten ooit hier naartoe gehaald. Ja, En toen is ook die meid meegekomen. ja. En er staat nou een andere meid. Heel dichtbij. Die zit al in Rusland en ik ben heel benieuwd hoe dat gaat. Ja, die is of- nog veel agressiever waarschijnlijk. Hoe is het karakter van de zwarte bij? Wat meer temperament, maar ze zijn wel, als je de goede hebt, zijn ze gewoon net zo rustig als andere bijen. Oké. Ja. Wat vinden de buren ervan trouwens? Ja, die vindt het wel prima. Ja? Sommigen, ja, niet allemaal, maar ze staan ook hier. Dus daarom ben ik ook dit aan het bouwen. Want hier ga ik een peer aan leiden. En daar komen druiven. En dan staan ze eigenlijk beschut. Oké. Dus dan hebben de buren er echt geen last van. Want de ervaring is, als je dan een keer een vervelend volk hebt, dan weet je natuurlijk toch nooit met wat er rondvliegt aan darren. Waar die koningin mee bevrucht. En je loopt weg, dat die bijen je pas stoppen maar achtervolgen als je een soort barrière voorbij bent. Oké. Dus dan dacht ik maak hier een hok. Hey, en die hond hè, Ja? van jou, dat is een hond die eigenlijk ook geschikt is om... Ja, koeien te drijven. ja. Waarom dat ras? Ja, dus waar ik eerst woonde hadden ze een hond, dat was een half bloedje van dat ras. En de andere helft was een beetje wolfachtig. En ik dacht, ja, die ging wel eens op pad en dan was ze 4 uur weg. Ging ze waarschijnlijk even het konijnenhol uitgraven en dan kwam ze weer terug. En toen dacht ik, ja, dat is me iets te als ze vanzelf weglopen en ik neem de andere. Maar dat wist ik achteraf ook niet, dat toch zo'n wilde bras was. Maar, Maar het is wel een heel lief beest. Ja, heel lief, maar moet je veel op pad dan met die hond? ja ik wandel hier veel in hij het zit- dorp. Ja, precies. Ja. Ja, dat is de perfecte omgeving Ja, om... ja, ja. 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 Maar hij heeft dan wel dat hij dan dat eigen initiatief toont en dan wil hij achter het verkeer aan. Maar goed, daar ben ik mee aan het werk met trainen. Misschien een overbodige vraag, maar ben jij meer een buitenmens of een binnenmens? Buiten. In de zomer. Ja. Hoe zien jouw winters eruit dan? Wat doe je dan als je niet... Ja, nou, ik ben ook nog heel veel in de tuin bezig. Maar wel minder dan in de zomer. Ja. Oké. Ja, het is wat rustiger. Ben je tevreden? Ja? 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 Ben je gelukkig? Ja? Ja? Ja. Hoe mooi is dat? Ja. Hoe oud ben je als ik vragen mag? 28. 28. Toch niet zo jong. Nee, maar ik denk een van de jongste imkers van Limburg, sowieso. Ik zag ook is dat nou een Rubik's Cube? Oh ja, dit ja. Heb je nog nooit gezien? Dat iemand, is die zo belangrijk voor jou? Nee, dat is voor, ik heb het van mijn oom geleerd. Eigenlijk, daar ben ik ermee begonnen ooit. En die is overleden, dus daar heb ik dit hangetje van gemaakt. Ah, dat Ja. heb je zelf gemaakt? Nee, dat heb ik laten maken. Oké. Ja. Maar dan was die belangrijk voor jou? Ja. Op wat voor manier? Ja, daar kon ik het goed mee vinden. Wat deden jullie samen? Ik kwam daar wel in de weekenden vaak. En ik heb er nog een tijdje ook nog gewoond. En ja, we hadden veel dezelfde interesses. Was het ook een natuurmens? Nee, volgens mij dat niet, maar op andere vlakken hadden we veel interesses. Ja? Toen was ik nog niet zo met de natuur bezig. Oké. Nog- Wat was een interesse die jullie samen deelden dan? Ja, eigenlijk weetjes en zo, voor films. Ja, gingen we wel vaak naar de film samen ook. Oké. Ja. Doe je nog steeds? Ja. Dus je zit ook graag in een bioscoop? Ja, Nou ja, dan zit je in het donker. Hè? Ja. Dus dat is... Ja, nee, er is weinig afleiding voor jou, Ja. weinig drukte, weinig stress. Je kunt je lekker op de film focussen. Wat zijn nou een beetje jouw lievelingsfilms? Wat is jouw ja genre? toch wel een beetje Harry Potter. Ja? En ik ben nou die spaghetti western aan het kijken. Zoals? Ja, Once Upon a Time in the Ah. West. Ja, hij is net overleden, hè? Ennio Morricone. Ja, dat is de muzikant, ja. De Ja. componist Ja, ja. van de muziek van Ja. Once Upon a Time. Ja. En wat zijn nou typische weetjes die jij leuk vindt dan, bijvoorbeeld, over die films? Ja, dan ga ik erover lezen en dan weet ik er eigenlijk alles van en dan is het ook weer klaar. Hoort er ook een beetje bij, ja. En waarom ben je aan spaghetti westerns begonnen nou ineens? Nee, dat komt door zo'n game, Red Dead Redemption. Dus van, Is dat schieten?
Ja, een western game. Ja, Aha. een hele goede game. Goeie game. En toen dacht ik, ja, dan moet ik ook een keer die films gaan kijken. En Oké. dat is wel een beetje mijn genre. En, En ik hou ook van country muziek. Hey. Ja. Zoals? Moderne of meer de wat Ja, oudere? Meer de oudere, ja. Oké. Johnny Cash en zo. Oké. Ja. Ja, je gaat wel voor kwaliteit dan. Ja. En wat is jouw lievelingsperiode van Johnny Cash? Want Oh, dat weet ik niet. hij heeft ook een paar keer in een gevangenis opgetreden. Hè? Ja. Wist je dat? Ja. Folsom Prison. Ja. Leuk man. Ja. Maar waar komt dat dan weer vandaan? Dat weet ik Country. niet. Vind ik gewoon heel leuk. Ja. Niets voor jou om eens een keer... Ga je graag op reis? Ja. Ik ben wel een paar keer in Suriname geweest. En waarom Suriname? Ik kon toen ik ik was bij een weekendkamp en die ging een reis naar Suriname organiseren. Ja? En daar was ik mee als proef. Voor Proefkonijn. 2 weken. Ook een week naar school geweest in het binnenland. En toen 1,5 jaar later nog een keer. En toen ben ik in 2020, net voor corona, ben ik zelf gegaan. Ja. Dus Hoe was dat? Ja, geweldig. Ja? Ja, Waarom is dat een leuk land? ik weet niet. Ik vind het... ik weet niet, de jungle, de mensen. Ja. Ik ben eigenlijk ook niet echt in de stad geweest, maar gewoon in het binnenland. De stad is dan misschien ook weer te druk? Ja. En die stad ben ik de laatste 2 dagen geweest en dat had ik toen ook al gezien. Oké. Ja. Goh. Heb je nog iets op je lijstje staan qua vakantie? Waar zou je nog graag eens een keer naartoe willen? Ja. Nashville? Nee. Nee? Amerika trekt me dan niet zo. Oké. Waarom niet? Ja, dat is te nep, denk ik. Ik snap heel goed wat Ja. je bedoelt. Ja. Dus, Heb je een land waar je graag nog eens naartoe zou willen? nou, ooit... Ik had IJsland of zo? Nou, een ander eiland, Pitcairn. Maar dat is echt bijna Sorry? niet te komen. Ja, van de Muiterij de Bounty. Dat eiland. Ik ken de film. Ja, dat is een Er zijn- eiland echt Ja? tussen Nieuw-Zeeland en Australië, Nieuw-Zeeland en Zuid-Amerika. En dat heb ik een keer gezien bij 3 op reis. En toen dacht ik, ja, daar zou ik wel ooit naartoe willen. Er moeten 50 mensen. Je kunt ook niet met een vliegtuig komen. Dus Maar dat is echt een hele wereldreis, ja. Ja. Dan moet je voor mij bijna een week onderweg om daar te komen. En het kostte denk ik ook een Ja, vermogen. dat kost een hele hoop geld, dus dat blijft denk ik bij droom. Maar Oh, wacht. Daar heb ik ook een boek geschreven over Wie? bijen, ik. Jij? En daar heb ik ook die mensen van geïnterviewd. Welke mensen? Van onder andere Pitcairn. Huh? Ja. Je hebt Die hebben daar ook bijen. Ja, maar jij hebt die geïnterviewd. Ja, voor mijn boek. Ja, maar hoe dan? Ja, via de e-mail. Wil je het zien, het boek? Ja, ik wil dat wel zien. Hé, maar die kip gaat het niet redden, hè? Ja, die is van Matthijs? de hond, dus... Zo. Trouwens, de honing van de zwarte bijen, hè? Ja. Smaakt die nou ook weer anders? Ja, dat weet ik niet. Het is denk ik toch vooral de omgeving die iets bepaalt. Maar ze zeggen wel dat de zwarte bijen op meer bloemen vliegen. Pak even het boek. Oké. Oh, daar is hij. Kijk. Je kent hem zien en hij zit in de bench, dus je zal dich niet moeten... Hoe heet hij trouwens? Pongo. Pongo. Ja. Naar een jongen vernoemd uit Suriname. Die je hebt leren kennen daar. Ja. Dit is mijn boek. Imkers van de wereld. Nou, kijk. Goeie foto, man. Oh, dit is wel het proefboek zo te zien. Er staan de typfoutjes aangeschreven. Maar jij interviewt imkers Ja? over hun
over hun manier van bijhouden en zo. Ja. Ja, dus is eigenlijk de... Dan zie je dus ook fout. Ik moet even... Nee, maar het is een proefversie. Dit is de proefversie, ja. Dat is ook wel leuk. Maar kun je... Dus, ik heb ook nog het andere boek, dus die moet pakken. Dus die staan in, dat is echt wel heel leuk wat de foutjes waren. Dus eiland, ik heb iets met eilanden dus, dat ligt hier. Ben ik er niet geweest hoor, maar dan heb ik gewoon imkers een e-mail gestuurd. Hier ben ik wel geweest, Sicilië, bij die imker. Die heeft dus Siciliaanse zwarten bij. 2 keer een week gewerkt. Om dan ook een beetje de winter te breken. Leuk. En, dit is de spitkern, dat ligt dus hier zeg maar. Voor de zekerheid een pijltje. Ja. En dan ligt hier zeg maar Australië. Oké. Dus Hé, maar is het boek ergens verkrijgbaar? ja, alleen nog bij Imkershop, want eigenlijk is hij het is uitverkocht verder. Komt er geen herdruk? Ja, ik heb nog geïnformeerd, maar dat was momenteel heel duur. Oké. Ja. Hé, Matthijs. Ja? Leuk om je te hebben Ja. leren kennen, man. Ja. In Griensveen. In Griensveen. Had ik niet gedacht.